Gra. Jetzt heißt es Lalai-D. Yani. Tough niggas, hulle almal hou hulle dan nou tough. Hulle claim dan nou om tough te wees. Hulle weet hoe voel het om tough te wees. Hulle weet hoe voel het om tough te wees. Kijk, ik is dan ook terug op die trek van ik doen het maar niet. Ik heb dan nog gezegd, ik kom dan nou en nog een camping. Plaats naar moenen, nog een paar tanden om mond te gaan zitten. Hij blij dan nou op die king zit zes van ik doe niet die shit voor cloudy. Ik doe het ook voor likes. Ik wou maar niet die niggas moet die king uitlos. Ik vat die paarden niet. Ik wil ook in die beef komen. Maar ik zie maar niet wat ik moet nou niet zien. Kijk, je moet niet met mijn big break van ik wil het dan nou reek. Kijk hoe like 777 van hij lijkt dan nou soos 'n eindsie. Hij moet terug gaan naar die boorde toe. 777, zij moet dan nou jou bag en gaan werken op die plaats. Wat zij behoort. Hij het net aan die game gekomen voor cloud en voor fame en voor likes. Waar niet de king maakt, ik ga nou niks maken. Van die king staan dan nou mijn supporters die achter hem racht zijn. Plaats naar moet dan nou aangaan. Met hem vastgeep. Ik was hier stil en toe ik dan nog gezien het, zei dat is dan nou voor die king. Dan ik ga dan nou stil blijf, want ik is dan nou lil ID. Ik doe niet die shit voor cloud, ik doe het ook dan niet voor fame. Want is maar net een brain split. Mijn brain split ook maar niet van ik get dan nou les. Kijk, je was nou een retirement tijd. Nou zeg ik retirement tijd. Kijk hoe lijkt ze minta in haar ouwe, alle blij. Nou nog aan hij file ook, niks zijn ze zie. Kijk eens, hulle wil dan nou my dash, ik is dan nou undefeated. Kom dan nou net aan die baai, van ik laat die bitches dan nou dansen in die baaien. Van ik is recognized as a fucking rapper. Ik is undefeated, ik is unstoppable. Ja, zij is Lalai-D man.